Wij zijn de Kustwacht. Wij werken elke dag aan de veiligheid op de Noordzee en ruime binnenwateren. We bieden hulp aan mensen die op het water in nood verkeren. We controleren schepen op verkeersregels en beschermen de natuur door toezicht. Wij voeren taken uit op het gebied van dienstverlening, toezicht en wetshandhaving. Dit doen we niet alleen, maar samen met onze partners en de varende, rijdende en vliegende eenheden. De Kustwacht is een uitvoeringsorganisatie. We zijn niet verantwoordelijk voor wet en regelgeving. We voeren onze taken uit in opdracht van 6 ministeries. Dit is georganiseerd via de Raad voor de Kustwacht. De eenheden krijgt de Kustwacht van de verschillende diensten tot haar beschikking. Het ministerie van Infrastructuur en Waterstaat is beleidsverantwoordelijk. Het ministerie van Justitie en Veiligheid heeft een coördinerende taak op het gebied van toezicht en handhaving. Het ministerie van Defensie is beheerder van de Kustwacht. De andere opdrachtgevende ministeries zijn van Financiën, Klimaat en Groene Groei, Landbouw, Visserij, Voedselzekerheid en Natuur. Het Kustwachtcentrum in Den Helder is de meldkamer van de Noordzee. Vanuit hier sturen we de hulpverlening op het water aan, houden we toezicht op de Noordzee en verzamelen we informatie voor een maritiem situatiebeeld. Ook ons crisisteam komt hier bij elkaar. In ons communicatie- en coördinatiecentrum nemen we meldingen aan, sturen we de eenheden aan en informeren we scheepvaart. De bezetting van dit centrum bestaat 24/7 uit meerdere medewerkers. De duty officer heeft de algehele leiding. Watch officers bezetten het maritieme noodkanaal, reageren op telefonische hulpoproepen en sturen eenheden aan. Ook is er een handhavingsdesk die bezet wordt door een collega van de Kustwacht, politie, NVWA of douane. Internationaal noemen we de zoek- en reddingsacties op het water SAR, Search and Rescue. De Kustwacht is verantwoordelijk voor SAR-acties op de Noordzee, Waddenzee, IJsselmeer, Markermeer, Randmeren, Wester- en Oosterschelde en de Zeeuwse en Zuid-Hollandse stromen. In Nederland is er 1 kustwachtcentrum die alle noodmeldingen uit deze wateren aanneemt en de hulpverlening hier aanstuurt. Bij SAR-acties maken we gebruik van de professionele vrijwilligers van de Koninklijke Nederlandse Reddingmaatschappij, de KNRM. De KNRM is onze belangrijkste partner voor het uitvoeren van zoek- en reddingsacties op het water. Op tientallen verschillende plaatsen langs de zeekust en op de ruime binnenwateren liggen reddingboten klaar om na alarmering uit te varen. De aansturing en coördinatie van de reddingboten gebeurt vanuit het Kustwachtcentrum in Den Helder. Daarnaast zetten we bij SAR-acties onze eigen varende en vliegende eenheden in, zoals het kustwachtvliegtuig. We kunnen onze 2 kustwachthelikopters 24/7 alarmeren om te zoeken vanuit de lucht. De helikopters hebben een speciale lier aan boord om personen uit het water te hijsen. Daarnaast zetten we de helikopters ook in voor medische evacuaties. Via de radio Medische Dienst kunnen zeevarenden waar ook ter wereld medische zaken bespreken met een dokter. Op het Kustwachtcentrum verbinden we de hulpvrager door met een dokter. Op het moment dat de opvarende van boord moet in ons verantwoordelijkheidsgebied, zorgen we voor het transport van de patiënt. We zorgen samen met de 112-meldkamers dat de helikopter kan landen bij een ziekenhuis of dat een ambulance klaarstaat op een afgesproken plek. Een medische evacuatie kan ook met een reddingboot uitgevoerd worden. Op het strand en dicht langs de kust werken we samen met de reddingsbrigade. In de zomer zijn op het strand lifeguards aanwezig op de vele reddingsposten. Ze houden toezicht op de strandgasten en bieden hulp waar nodig. Bij SAR-acties kan de Kustwacht 24/7 verschillende posten van de reddingsbrigade alarmeren. Incidenten en rampen op zee hebben vaak gevolgen op het land. Daarom werken we samen met veiligheidsregio's. Bijvoorbeeld bij de inzet van een brandweerteam op de Noordzee, grootschalige evacuaties vanaf zee of als gewonden vanaf een schip naar land worden gebracht voor medische hulp. Bij rampen en incidenten op de Noordzee is de Kustwacht leidend, zoals bij aanvaringen en containers die overboord vallen. Vanuit het Kustwachtcentrum coördineren we de operationele inzet.
De kustwacht werkt hierbij nauw samen met Rijkswaterstaat. Bijvoorbeeld bij het plaatsen van boeien om een incidentlocatie op zee te markeren of om olie op te ruimen. De kustwacht kan 24/7 een crisisteam alarmeren bij rampen en incidenten. Kustwachtpersoneel en de diensten vormen dit operationeel team. Indien nodig kunnen personen van betrokken organisaties aansluiten. Het team komt bijeen op het kustwachtcentrum om sturing te geven aan crisis- of handhavingsoperaties. Het operationeel team richt zich op de beheersing van de crisis buiten de plaats van het incident. Dit houdt in dat het team overkoepelend afstemt met andere betrokken organisaties, getroffenen en belanghebbenden. Personen met mindere goede bedoelingen varen ook op zee, bijvoorbeeld voor drugstransporten, mensensmokkelaars, illegale visserij en verder van huis ook piraterij. De kustwacht handhaaft de wet op het Nederlands deel van de Noordzee. Dit doen we samen met de overheidsdiensten binnen onze netwerkorganisatie, politie, douane, Koninklijke Marechaussee, Rijkswaterstaat, Nederlandse Voedsel- en Warenautoriteit, Staatstoezicht op de mijnen en de Inspectie voor Leefomgeving en Transport. Onder de vlag van de kustwacht voeren zij dagelijks controles uit, zowel vanuit het kustwachtcentrum als vanuit de lucht en op het water. We controleren onder andere op criminele activiteiten die de samenleving ondermijnen, wetsovertredingen en onveilige en ongewenste goederen die Nederland worden binnengebracht. Zo letten we bijvoorbeeld op het aanlanden en overboord zetten van drugs, controleren we bemanningen van schepen en jachten en houden we toezicht op de arbeidsomstandigheden. Met 240.000 scheepsbewegingen op de Noordzee kunnen we onmogelijk alles controleren. Daarom moeten we weten wat er op de Noordzee gebeurt. Ons maritiem informatieknooppunt verzamelt informatie om een maritiem situatiebeeld op te bouwen. Aan de hand hiervan kunnen we gericht en informatiegestuurd onze handhavingstaken uitvoeren. Daarvoor zitten deze diensten in het maritiem informatieknooppunt: politie, douane, Koninklijke Marechaussee, Koninklijke Marine, Rijkswaterstaat, Nederlandse Voedsel- en Warenautoriteit en de Inspectie voor Leefomgeving en Transport. We houden toezicht op een verantwoord gebruik van de Noordzee. Het kustwachtvliegtuig patrouilleert daarvoor dagelijks boven de Noordzee en spoort bijvoorbeeld milieuverontreinigingen op. Bij een grote olievlek werken we samen met Rijkswaterstaat. Rijkswaterstaat heeft speciale schepen om olie op zee op te ruimen. Voor het voorkomen van rampen op zee ligt in Den Helder 24/7 een noodhulpsleper paraat. Dit schip gaat uit voorzorg vanaf windkracht 5 naar zee. Dit om een strategische positie in te nemen om zo snel mogelijk ter plaatse te zijn bij een mogelijk incident. Daarnaast varen op zee bij de windparken Borselen en Hollandse Kust ook noodhulpslepers. Bij noodgevallen kunnen ze direct hulp bieden, bijvoorbeeld als een schip stuurloos is en naar een windmolen drijft. Naast dienstverlening en handhaving is Maritime Security de derde hoofdtaak van de kustwacht. Het gaat om het beschermen van de Nederlandse wateren, havens, schepen en de installaties op het Nederlandse deel van de Noordzee. De kustwacht vervult met name een informatietaak hierin. De maritieme omgeving verandert en is continu in beweging. Zo ook de Noordzee. Windenergie op zee speelt een grote rol in de overgang naar groene energie. De komende jaren laat de overheid meerdere windmolenparken op de Noordzee bouwen. Dit houdt in dat de zee drukker wordt en de verkeersstromen op zee veranderen. Hierdoor krijgt de kustwacht nieuwe toezichttaken en worden SAR-acties anders. Er wordt gewerkt aan een nieuw en modern kustwachtcentrum om alle nieuwe taken te kunnen uitvoeren. Het informatiegestuurd optreden staat hierin centraal. Naast een nieuw gebouw innoveert de kustwacht bijvoorbeeld ook op het gebied van ICT-systemen en de inzet van drones. Daarnaast werken we aan de vernieuwing van onze schepen. De Noordzee wordt steeds drukker en ontwikkelingen vinden in hoog tempo plaats. Veiligheid en toezicht is van steeds groter belang. Daarom zet de kustwacht zich elke dag in voor een veilig en verantwoord gebruik van de Noordzee. Hiervoor brengt de kustwacht veel verschillende diensten en organisaties bij elkaar. Wij zijn de kustwacht.